Sí, nos great, danke que vos nang a donos a oportunidade aqui para explicar algo tocante die proyecto aqui. Nós tem quase meio ano bezig com dois programas que chama de bibliotheek op school en boekstart in de kinderopvang. En de parte aqui também tocante die boekstart in de kinderopvang. Nós gaan medio na financiero die parte de Holanda, na qual zeg maar na Holanda acaba boekstart está algo hobby conheci, den acogida na di mucha. E para que sei, nós está importante para não somente pôr atenção na para nós ter suficiente boeken na acolhida na de muita of também zogenaamde leeshoekjes lang, pero também para nós produzir training para assim generar que trana acolhida de muita por tem tiki mais melhor saber de como eigenlijk na maneira nós na holandese interactief voorlezen, dus como por lezen para muita para eta algo que muita te vira entusiasta e também depois também mes busca boekje para mes lezen. Bom, dan por mandar ons mail todo dia na que interesse man aqui nós tem diferente training. Training ante worden na da biblioteca pública Bonaire mês, pues nós está importante para gente na chega cerca nós também. Me tem inscrever aqui na, dus me diz lessen aan. Já março e já song nós tem training, já março de 8 para 11 e de 2 para 5, tudo 2 dias. E nós está começar já março de 8 para 11 com muito na de 0 até com 2 anos. E parte merdia, 2 horas 5 horas de muito na de 2 até 4. Ando já são 8 para 11, 2 para 4 e 2 horas para 5 horas e muito na de 0 para 2. Então nós põe também uma divisão, pero nós está pedindo tour a corrida de muito, nós há alguma inscrição cava, pero ainda tem mais lugar para mandar-nos e-mail na info@biblioteekbonaire.com. Of chama-nos no número de telefone 75-5344. Para assim, nós arruma tanto gente para vir entusiasta over die lesamento para muita, para so maneira visa, mas e muito na lesa, wordt voorgelezen, dus mas nos lesa para e muito não, mas aqui rato na mesta met de escoe boekje, que tem hobby benefício para não. Dus me te evitar tour, se você mesmo não te trano a corrida de muito, pero você de gente, que por bini, manda-nos e-mail. De training interactief voorlezen gaat met name om de gedane kennis die de pedagogisch medewerker heeft weer omhoog te halen en verder uit te diepen. Dus we willen vooral inspiratie aan de hand van verschillende boeken die geschikt zijn voor de leeftijd 0, 1, 2, 3 en 4 jaar. We gaan er dieper op in en we geven vooral ook heel veel tips waarbij de pedagogisch medewerker niet alleen het boek gaat voorlezen interactief, maar vooral ook gaat introduceren en hem gaat verwerken naderhand. Ja, mijn ervaring is na de training dat pedagogisch medewerkers vooral enthousiast zijn en heel veel nieuwe ideeën hebben opgedaan en vooral ook willen toepassen wat ze dus zojuist geleerd en gehoord hebben. Oké. In deze training gaan we in op boekjes in allerlei talen. Want het is vooral belangrijk dat iedereen weet dat de moedertaal, dus de taal die thuis gesproken wordt, dat dat het allerbelangrijkste is. Daar voelen ouders zich goed bij, daar voelen kinderen zich goed bij. En dat is gewoon nog steeds wenselijk om dat te doen. We hebben ook een mooie groeimeter, die delen we uit. En daar staan QR-codes op. Die kun je met je telefoon scannen. En dan kom je bij prachtige voorleesfilmpjes. En die worden in het Papiamento ondertiteld. En dat is vooral zo fijn dat al die boekjes zo blij en vrolijk zijn, maar dat je vooral in je eigen taal mee bezig mag. Alle pedagogisch medewerkers die nu op de training komen, die geven we direct het mooie boekstartkoffertje mee. En in dat boekstartkoffertje zitten 2 boekjes waar ze direct geïnspireerd mee bezig kunnen gaan. Het is een zwart-wit boekje en het boekje over alles rondom de kinderen. En ze nemen dat mee naar de locatie en dat gaan ze aan hun collega's laten zien, maar vooral met de kinderen mee spelen.